Dit is Vrouwtje, die houdt van mooie kleren. Dit is Ientje, die gaat graag naar de kapper. Dit is Sjoerd en Detje, die houden van feesten. En dit is Oude Beppe. Mijn dochter wie aan het oproeien. En ze zei, mam, was dan die Barbies ik maar naar huis nemen, want het stiet mij wat in het paard. En nou, dat heb ik gedaan. En ik maakte dat even en het was zo smarrig. Dus ik denk, ze moeten in bad, die Barbies, die moeten lekker poetst worden. En ja, dan komt er een bern in mij in de holle en dan begin ik een heel verhaal te verzinnen. Dus ik dacht van, het is toch eigenlijk, ik was schande dat die weer in een doos komen en er gebeurt niks mee. Oeps. Dit is de coronaproof housefeest. En wat belangrijk is dat ze die orometer afstand hebben. Dat ze net bewegen, maar dat wil ze net doen, ze maar op de stoel. En ze men al je inenten. Dus de Barbies hier en ik leert van de coronatijd? Absoluut, ja. Want een Barbie die wil naar de nagelstudio, die wil feesten, die wil winkelen. Want ja, dat wist wel. Een Barbie heeft nooit elke dag hetzelfde aan. Die moet altijd nieuwe kleren hebben. En ze kwam net te vieren. Dus ja, dat zei ik gewoon. Dit is de kapsalon. Ze is krek in het Bruin studio West, cabine. En ze doet nou wat hier. Wat heerlijk. Lekker toch. En lekker verwennen. En ik kan wel zien dat ze een mooi kleurtje heeft op haar gezicht. Dat willen we alle wel weer. Ja, ik zou ik heel graag willen, maar ja, het mag nog net. Maar bij de Barbies, zoals ze wel zeggen, kennen een hele prossen. Dus die Barbies die slaan hun goed door de coronatijd heen. En hoe gaat dat met jou? Ja, ik vermaak me heel goed met die Barbies. En het is zelfs zo, ze brengen mij ik wel eens op ideeën. Dat ik denk van, nou, wat mag je het nou doen? En ik denk, oh ja, ik heb al heel skof net naar mijn Barbies omzien. Nou, dan ben ik daar soms wel een hele dag mee bezig. Dan van alles en nog wat is er dan aan de hand. Dan denk ik, oh, het hier zit heel net goed. Of ze hebben kinderopvang. Hoe zou het met die Barbies hun been was? Want het mooi weer. Nou, en dan maak ik daar weer een heel verhaal van. Dit is mijn Facebookpagina over de Barbie-familie in Friesland. En daar schreeuw ik lietse verhaaltjes voor. Ja, ik vond het eigenlijk wel leuk. Ik denk, het moet eigenlijk delen. Het moet net alleen nog mijn verhaal worden. Het moet eigenlijk ik op Facebook. Goedemorgen ouders. Sinds gisteren is de kinderopvang weer de hele week open voor alle kindjes. Het was zo fijn om iedereen weer te zien. Dus nu tijdens ons fruithapje even op de foto. Voor later als wij het virus achter ons hebben gelaten. Fijne dag allemaal, juf Brechtje. Josijn, dit is mijn hobby in coronatijd. Wat brengt het jou? Even een gedachte nergens oors mij. Je bent helemaal in de wereld van de Barbie. Dus je kerst ik zeggen van wat oors onmogelijk is om. Wij konden net naar de kapper een skoft. Maar de Barbies konden dat wel in mijn verhaal. Dus dat wie. Dan denk je bij jezelf, oh wat heerlijk, even het hier wasje, even de krullen erin of een oor kleurtje. En dat maakt het zo leuk. Je bent echt even uit je eigen wereld bij.